Buonasera, buon tardi, buonanotte toerende. Ik ben Christopher Willemsen, productieassistent bij Stichting WeConnect en vandaag jullie host bij alweer de 12e aflevering van de WeConnect podcast. Vandaag gaan we het hebben over de belangrijke klimaatrechtszaak die Greenpeace samen met de bewoners van Bonaire heeft aangespannen tegen de Nederlandse overheid. Bij deze zaak draait het om de ongelijke gevolgen van de klimaatverandering voor Bonaire. Een eiland wat nauwelijks bijdraagt aan de uitstoot van broeikasgassen, maar toch getroffen wordt door de gevolgen ervan. Onze gast van vandaag is Kjeld Kroon. Hij zet zich al langer in voor sociale rechtvaardigheid, is nauw betrokken bij deze klimaatzaak en is inmiddels uitgegroeid tot het gezicht van de online campagnes van Greenpeace. Welkom Kjeld. Dankjewel. Ik ben eigenlijk benieuwd, ben je vandaag nog bezig geweest? Heb je vandaag nog gedacht aan de klimaatzaak? Ja, ik ben er een klein beetje bezig mee geweest. Het is minder spannend dan dat het nu klinkt. We zitten natuurlijk allemaal ook in een groep chat met elkaar. Oké. En er werd informatie gedeeld, gewoon ter meetings die we nog gingen plannen en dat soort dingen. Heel saai, maar ik ben er gewoon mee bezig geweest. En hoe vaak ben je dan bezig met deze klimaatzaak? Want ik neem aan dat jij naast het hard maken voor deze klimaatzaak ook andere bezigheden hebt. Hoe vaak ben je hiermee? Het gaat in golven, zeg maar. Dus als het rustig is, zou ik zeggen 1 keer per maand dat we een soort van check-in hebben met alle eisers en advocaten en zo en mensen van Greenpeace. Gewoon om op de hoogte te brengen van wat er allemaal aankomt en gewoon informeren. Dus dat is wel maandelijks. Maar dan altijd rondom een spannende moment in een zaak, zoals de sommatie of de uitspraak die we vorige week hadden. Dan zijn er daaromheen altijd heel veel mediamomenten en zo. En dan merk ik wel dat het een stukje drukker wordt. Dus dan ben ik gewoon een week een stuk of misschien 8 uur kwijt aan. Want de belangrijkste vraag eigenlijk, wat houdt deze klimaatzaak precies in? Heel simpel gezegd, we zijn een klimaatrechtvaardigheidszaak aan het bevechten nu. En in deze rechtszaak merken we dat Bonaire, nu heel specifiek, maar eilanden zoals Bonaire in het algemeen, al met gevolgen van de klimaatverandering komt. Droogte, water dat omhoog gaat, koraal dat verbleekt, dat soort dingen. Maar dan als je kijkt naar eilanden zoals Bonaire, die hebben geen fabrieken, die hebben een hele kleine hoeveelheid auto's vergelijkbaar. Dus die hebben eigenlijk heel weinig bijgedragen aan de uitstoot van CO2, waardoor de aarde aan het opwarmen is. Maar eilanden zoals Bonaire zijn dan wel degene die als eerste geraakt worden door de gevolgen. En dat is een oneerlijkheid. En gebaseerd op die oneerlijkheid zijn wij een rechtszaak aan het voeren, waar we 2 dingen eisen aan de Nederlandse staat. Van je hebt Europees Nederland, waar wij nu zijn, en je hebt ook Caribisch Nederland, wat Bonaire en de andere eilanden is. Nou, Caribisch Nederland die kampt al met de gevolgen van klimaatverandering, maar die heeft helemaal geen bescherming. Zoals hier heb je dijken, grachten, sluizen, allemaal soort dingen die water tegenhoudt en die mensen veilig houdt. Daar hebben we niks van op de eilanden en die hebben nu al extreme gevolgen van de klimaatverandering. Denk aan Sint Maarten met de orkanen en dat soort dingen. Dus wij eisen aan de Nederlandse staat als eerst van doe onderzoek, kom met middelen en alles wat nodig is om de mensen te beschermen, zodat we op de eilanden net zo beschermd zijn als in Europees Nederland. En als 2, je moet ook nog je eigen CO2-uitstoot verminderen naar 0% in 2040. Wat bij mij meteen te binnen komt is China ook, de Verenigde Staten ook. Ja. Waarom wordt deze klimaatzaak nou gevolgd of gespannen tegen de Nederlandse overheid? Nou, dat heeft heel specifiek te maken natuurlijk met dat Bonaire een bijzondere gemeente is van Nederland. Dus als het gaat om dit soort beleid moeten we bij Den Haag aankloppen. En vandaar dat we dus nu Nederland verantwoordelijk houden ervoor. In ieder geval voor de adaptatie. Want dat is gewoon onderdeel van de takenpakket van Nederland. Kijk, gemeente Amsterdam wordt tot op niveaus beschermd tegen waterschade. Dus gemeente Bonaire, zeg maar, als we dat even zo kunnen noemen, zou dat ook moeten. Want dat is eerlijkheid en rechtvaardigheid. Ja. Maar bij Nederland weten we dat de helft van het land onder de zeespiegel staat. Dus daar kan ik me echt concreet bij voorstellen dat je een dijk moet aanleggen, dat je een sluis moet dichtmaken of openmaken. Maar wat zijn de merkbare, de meetbare effecten op Bonaire? Waar moet Bonaire eigenlijk tegen beschermd worden? Ja, één ervan is ook wel misschien lastiger om tegen te beschermen. Dan ga ik bij beginnen, is de toename in hitte.
Dat is iets dat all around ervaren en ook gemeten wordt. Dat is gewoon lastige. Om eerlijk te zeggen, je kan de zon niet zomaar blokkeren. Weet je, maar je kan wel bijvoorbeeld, als het gaat om de leefomgeving van mensen, kan je ervoor zorgen dat dat groener wordt, dat er meer bomen zijn, meer schaduw, meer afdakking en dat soort dingen. Dat mensen tenminste op een dagelijkse gewoon leven, dat ze daar dan wel bescherming hebben tegen de hitte en de zon. Dat is 1. 2, je hebt stranden die echt meer onder water liggen. Daar... Voor nu heeft dat niet tot heel veel schade geleid tot huizen, maar dat gaat uiteindelijk natuurlijk wel worden. Nou, wat voor plannen kan je maken om dat water tegen te houden? Nou, dat is dus een vraag die we moeten beantwoorden. En ja, kijk, Bonaire is ook een klein eiland natuurlijk, 25.000 mensen. Wij hebben de onderzoekinstituten niet. Wij hebben alle labs en zo niet waar deze metingen ook gedaan moeten worden. Dus dat is denk ik ook echt wat we vragen met deze rechtszaak. Van hey, Nederland die wel deze instituten heeft, deze kennis, de middelen en alles, past dat ook toe op Bonaire om samen tot een plan te komen van hoe kunnen we Bonaire beschermen. Inderdaad, ineens heb je een directere verbinding met universiteiten, directere verbinding met oplossingen, technologieën. Ja. Waarom duurt het zo lang eigenlijk? Waarom moet het een rechtszaak kosten voordat die toestroom naar Bonaire begint? Ja, ik denk zelf dat het twee redenen kan hebben. Het een is onwetendheid, gewoon dat we zijn en onzichtbaarheid. De eilanden zijn toch wel vrij onzichtbaar hier in Nederland. Als je gewoon kijkt in de zeg dat gedeelde Nederlandse conscious awareness, zeg maar. Sommige mensen denken van leuk vakantieoord, dit, dat. Maar kijk, wij die van de eilanden komen, wij weten natuurlijk van alles en onze hart bloedt voor de eilanden en et cetera. Maar voor de gemiddelde persoon hier is het een faraway thought. Dus je kan wel, weet je, dat de eilanden dan niet meegenomen worden in dingen kan je zo natuurlijk een beetje uitleggen. Ja. Aan de andere kant is er ook wel gewoon politieke onwil of politieke spelletjes die gespeeld worden. Weet je, 1 keer is 1 partij wel super fan van de eilanden hier en de andere keer is er een nieuwe politieke realiteit en de partijen willen niks te maken hebben of heel weinig te maken hebben met de eilanden. Dus dat heeft ook nog zeker invloed op met, zeg maar, als de eilanden betrokken worden bij beleidsvorming of niet. Want hoe maken jullie nu eigenlijk die zaak hard? Op basis waarvan vormen jullie deze rechtszaak? Is er een onderzoek plaatsgevonden? Ja, dus Greenpeace zelf heeft dat ook, de VU ook ingeschakeld daarvoor voor een onderzoek. Waar ze gebaseerd op wat er nu al gebeurt met water rond de eilanden en gewoon kennis over klimaatverandering. Daarmee hebben ze een rapport gemaakt waarbij ze de verschillende scenario's hebben getekend. Van oké, weet je, in 2025 is zoveel van het land op Bonaire onder water. 2050 is zoveel. 2100, dan zijn we de hele Zuidkust en Belnem, een stuk van de stad en al dat soort dingen kwijt. Met de snelheid waarmee het water nu aan het stijgen is. Dus we hebben wel dat eerste onderzoek van de VU, die dat aankaart. Maar dat kaart alleen aan, zeg maar, de projecties van wat er gaat gebeuren met water. Maar nu hebben we dus onderzoek nodig naar hoe kunnen we beschermen. Wat kunnen we doen? Bijvoorbeeld, denk aan mangrovenplanten, weet je. Misschien is een dijk wel een oplossing, wie weet. Wat voor oplossingen kunnen we bedenken om wat er is aan waterschade en wat er gaat komen aan waterschade tegen te gaan. Dus als ik het een beetje goed begrijp, het probleem is concreet gemaakt door een onderzoek van de VU. Ja. Hoe nu verder? Je zegt volgend jaar vindt die rechtszaak plaats. Weet je ook een specifieke datum van welke maand? Dat kan ik nog niet delen. Oké, dus het is überhaupt niet bekend nog? We hebben wel een indicatie, maar dat mag ik nog niet delen. Oké, maar volgend jaar komt dat eraan? Volgend jaar, ja. Wat zijn nog dingen die jij moeten doen om daarop voor te bereiden, om dat bol te werken? Wij moeten werken aan onze getuigenverklaringen en dat soort dingen nu. En daar gaan we langzamerhand ook al naartoe werken. En dan op de datum dat gebeuren gaan wij de rechtbank in. En dan met de hele groep Greenpeace en de andere eisers, nu getuigen uit Bonaire. En hoeveel zijn dat er? Er zijn 8 in totaal, waarvan er 6 op Bonaire zijn en nu 2 in Nederland. Oké. Dus we gaan daar met z'n allen achter zijn.
En we gaan alle 8 onze persoonlijke deel toevoegen. Maar je hebt gewoon de advocaten van Greenpeace die ook geprofessionaliseerd zijn hierin. Ja. Die alles technisch gaan aanpakken in de rechtbank. Maar dat lijkt me inderdaad, what's the next step? Eerste directe stap is onderzoek. Dat is het gewoon. Kijk, je kan geen enkele beslissing maken zonder dat je onderzoek doet naar, specifiek onderzoek naar wat is het probleem precies, wat zijn precies de niveaus waar we de muren naar moeten verhogen of zo. Weet je, dat is iets super technisch waar ik ook zelf niet helemaal in zit. Maar dat is denk ik voor mij wel de eerste logische stap van gewoon onderzoek doen en kijken naar hoe we dit kunnen oppakken. Maar wel samen met de lokale Bonaireanen. Dat is nog wel een hele belangrijke ding. Samen met de lokale Bonaireanen die ook van de natuur leven, meer in relatie zijn met de natuur daar. Om daarmee een oplossing te komen. Want ja, kijk, als je aan de ene kant een superhoge dijk gaat bouwen en daarmee alle stranden blokkeert, volgens mij is dat ook niet de richting dat we op willen met de oplossingen. Dus we moeten wel met de verschillende partners en stakeholders kijken wat een goede oplossing is. Want wordt er op het eiland zelf ook een probleem ervaren? Of is dat nu ineens bekend geworden doordat de VU een onderzoek heeft gedaan? Hoe is de lokale ervaring eigenlijk van deze klimaatcrisis? Het is een beetje dubbel. Kijk, om eerst bij het einde te beginnen. Kijk, wat ik van zelf heb gemerkt, net ook dat ik op Bonaire was. Mensen hebben het wel over de resultaten van de klimaatverandering. Dus mensen hebben het wel over van, het is zo warm deze dagen. Het is veel heter dan de afgelopen jaren. Ik kan niet naar buiten, want het is te warm. Of, laten we nu maar even in de schaduw blijven. Weet je, dus dat soort dingen drukken mensen wel uit. Of de stranden ook. Ik denk aan Lak bijvoorbeeld, waar we echt een hele grote gedeelte van het strand kwijt zijn geraakt. Mensen zien dat. Door de zeewaterspiegelstijging. De zeewater is gewoon een stuk hoger dan dat het vroeger was toen wij opgroeiden. Dat is gewoon echt een hele grote stuk van het strand daar is weg. En weet je, dus mensen ervaren dat wel en hebben het natuurlijk zo wel over van, we zijn een hele stuk van onze strand kwijt. Wat gebeurt er? Of mensen die landbouw deden, kleinere vormen van die hun planten niet meer kunnen laten groeien. Dus mensen hebben het natuurlijk over de resultaten, wat ze beleven, dat wordt wel benoemd. Maar dat de analyse wordt getrokken naar, en dit is allemaal met elkaar verbonden met klimaatverandering, dat wordt minder gedaan. Maar dat is ook omdat de kennis daar nog minder is. Heel specifiek over klimaatverandering dan. Maar met de zaak en met de campagne waarmee we bezig zijn, is de aandacht daarop wel groter geworden. En dat is ook waarom het belangrijk is om de lokale mensen te betrekken. Want het gaat ook over deze ervaringen. En deze ervaringen nemen we ook mee in de rechtszaak. Ja. Maar ook hoe we campagne voeren is ook heel anders. Kijk, als je hier in Nederland een campagne voert, kan je een paar tv-spotjes maken, overal banners, misschien een social media campagne en dan is het ready. Maar op Bonaire hebben we echt gesprekken onder de boom met mensen. En het protest daar ziet er anders uit. Toen we daar een protest, een manifestatie hadden, was het met muziek, met Luis Mokka, met gedans. En het was gelijk zo. En het is toch wel anders dan als je het hier zou doen. Maar dat kan je ook alleen weten als je echt met mensen van de eilanden werkt natuurlijk. Dat je dat anders moet aanpakken om mensen mee te krijgen. Hoe ben je eigenlijk benaderd of bij Greenpeace beland, bij deze klimaatzaak? Heel specifiek bij deze klimaatzaak, omdat ik al bezig was met ook al in politiek op Bonaire en andere iets meer met jongeren bezig, met BitLab bijvoorbeeld en andere dingen die meer sociaal-maatschappelijk of activistisch zijn. Omdat ik daar al een beetje bezig mee was en wat bekendheid aan het genereren was, ben ik benaderd door Greenpeace uiteindelijk. De situatie was toen dat alle eisers op Bonaire waren en er waren geen eisers voor de rechtszaak in Nederland. Okay. En ze hadden graag één persoon die in Nederland was, die zou kunnen inspringen op inderdaad interviews en dat soort momenten wanneer er dingen gaande zijn rondom een campagne. Dus toen hadden ze mij gevraagd of ik wil aansluiten. En ja, ik dacht, dit is voor Bonaire. Ja, let's do it. En wat in jou anders dan de andere studenten of Caribische studenten die toch geneigd zijn zich misschien wat stiller te houden, heeft jou geroepen om hiervoor op te komen? Ja, ik kan gewoon niet tegen oneerlijkheid. Er zit toch gewoon een oneerlijkheid, zeg maar, kwestie in deze rechtszaak ook, dat zeg maar de Europese Nederlander wel bescherming heeft en de Bonaireaanse Nederlander niet. Of de Caribische Nederlander niet, want dat geldt ook voor de andere Caribische eilanden. En ja, dat vind ik gewoon niet leuk.
En dan gaan we dat wel tegen doen. En, Gaan we proberen op te lossen. Ja, en ik ben altijd wel zo iemand geweest, ook op middelbare school en zo, waar ik ook in de leerlingenraad zat en zo. Het is altijd van, oh, nou, dit is eerlijk, dit gaat niet goed. Dan ga ik een groepje bij elkaar rapen en dan gaan we iets proberen te doen om het op te lossen. Oké, dus het zat al wel altijd een beetje in je dat je dingen opmerkte, oneerlijkheden rond je zag en dacht, hier moet ik iets van zeggen, hier moet ik iets tegen doen. Ja, in ieder geval iets van zeggen, inderdaad. En dan als je iets nog aan kan doen, heel mooi, dan doe je dat dan ook, weet je. En om dan een beetje terug te komen op onder welk raamwerk deze rechtszaak gevoerd wordt of gehouden wordt. Ik krijg vooral in de berichten van Greenpeace over deze rechtszaak dat het een klimaatrechtvaardigheid is. Ja. Is dit waar je echt je punt mee kan maken? Of zou je wat meer onder een sociaal rechtvaardigheid moeten plaatsen? Van je hebt wel het koloniaal verleden. Daar zijn we eigenlijk al, misschien staan we 3 stappen achter in aanloop naar deze klimaatcrisis en klimaatveranderingen. Ja, hele goede vraag. Globaal eigenlijk, niet alleen in Nederland, maar als je kijkt, je hebt de globale supermachten in Europa vooral en Amerika, die hebben in de tijd van de industriële revolutie en sinds toen tot nu nog heel veel CO2 uitgestoot, waardoor klimaatverandering gebeurt. En nu heb je ook landen zoals India en China en Brazilië die bij aansluiten. Een stapje bovenop doen. Ja, maar die lopen natuurlijk een stuk achter in dat proces als het gaat om Europa en Amerika. Nou, die hebben dus heel veel uitgestoot, het meeste uitgestoot. Maar die maken ook, als we nu kijken naar de situatie met de klimaatcrisis, die hebben de minste gevolgen ervan. Bijna alle gevolgen van een klimaatcrisis zijn in landen in de buurt van de equator, waar je alle bosbranden hebt. Ja. Je hebt kleine island nations die dan onder water lopen. Je hebt plekken waar heel veel rivieren zijn, waar de rivieren overstromen en zo. Ja, je hebt hier nog bijvoorbeeld Maastricht wel, dat dan een beetje daar in de buurt komt. Maar het zijn vaak net de landen die zich niet hebben geïndustrialiseerd, die dus minder hebben bijgedragen aan het uitstoot van CO2, dat de eerste landen zijn die nu wel klimaatschade krijgen. Ja. Wie het bosbranden, overstromingen, orkanen, grote stormen, dat soort dingen. En daar zit een grote ongelijkheid in. Dus degenen die zeg maar, de wereld vuil hebben gemaakt, de westerse Europese machten, die moeten niet met de troep leven. Het zijn andere mensen die met de troep leven. En dat is dus iets dat globaal eigenlijk een probleem is. Je hebt ook eilanden zoals Vanuatu en zo, die ook een soort gelijke rechtszaken aan het voeren zijn. Door dezelfde redenen, omdat ze bijna niks hebben bijgedragen aan de uitstoot, maar nu al wel aan het verdwijnen zijn onder water. Ik vind het wel interessant, met name omdat sinds 10 of een beetje daarvoor hebben de Nederlandse Antillen toenmalig referendum gehouden welke status ze binnen het Koninkrijk willen. En daaruit heeft Bonaire eigenlijk als land of als meerderheid gezegd van wij doen een toenadering. Wij doen een stapje dichter bij Nederland. Sterk nog voor een speciaal gemeente. En dan kan ik best begrijpen dat je onder diezelfde rechten en wetten de Nederlandse overheid verantwoordelijk kan stellen. Ook onder dat klimaatverhaal. Ja. Maar hoe doet een Curaçao dat? Of hoe moet een Aruba dat doen? Of sterk nog, hoe gaat een Suriname dat doen die al helemaal onafhankelijk is geworden? Dat is een hele goede vraag. Ja, ik denk dat we daarin wel echt een privilege hebben, als Bonaire, Sint-Eustatius en Saba, dat wij nog binnen dat rechtssysteem dat kunnen doen. Voor Suriname denk ik is wel echt heel ver. Ik zou niet met een oplossing voor Suriname kunnen komen nu. Maar ik denk dat als het gaat om crisissen en dat soort dingen, dat zijn wel nationaal. Dat zijn nationale dingen volgens mij. Misschien dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten op koninkrijksniveau zeg maar zo een beroep kunnen doen. Ja. Ik doe geen rechten, dus don't quote me on this. Don't quote me on this, maar het zou wel een mogelijkheid kunnen zijn dat dat op een koninkrijksniveau misschien wordt aangepakt. Ja. Het zou misschien mooi zijn als de 3 eilanden samen een campagne voeren daartegen ook, als partners. Ja, ik blijf het interessant vinden hoe eigenlijk binnen een trend van dekolonialisatie een stap dichter bij de oud-kolonisator je doelen bereikt. Ja, ik vind dat zelf ook een hele lastige, om heel te zeggen, als iemand die ook dekoloniale filosofie is gestudeerd. We zijn wel... Of zijn dat termen waar je niet in moet denken en moet je het niet zien als oud-kolonisator? Ik denk dat je het wel over moet hebben, want als het gaat om de machtsverhouding en de afhankelijkheidsverhouding,
dat kan je alleen door die koloniale verleden uitleggen. Zeg maar, je kan het niet over de afhankelijkheidsrelatie tussen Nederland en de eilanden hebben zonder te zeggen van ja, omdat de eilanden gekoloniseerd waren door Nederland. Dat blijft er altijd wel in bestaan. En ik denk dat het wel belangrijk is om daar bewust van te zijn. Maar ik denk dat we hoe dan ook vastzitten in het huidige systeem. Ja. Zeg maar, het is natuurlijk gewoon heel naar. Slavernijverleden en wat gebeurd is en wat onze voorouders aangedaan is. En we zitten nu in deze realiteit daardoor. Ik vind dat we dan in de structuur dat we zitten zoveel mogelijk gebruik moeten kunnen maken van de realiteit waar we in zitten. Ja. En misschien is het zelf een beetje reparations eigenlijk. Een soort van, zoveel schade, zowel emotioneel, financieel, ecologisch is ons aangedaan. Legt in ieder geval dit stuk geld in om de klimaatdingen op te lossen. En dan zijn er nog heel veel andere dingen die je eigenlijk ook nog voor terug moet betalen. Maar dat is een ander. En dan maakt het niet zozeer uit wat de relaties zijn bij het krijgen van die reparations. Ja. Dat is een beetje dan het idee. Ja. Het maakt niet uit hoe we ons verhouden, maar als we er dan maar de recht op krijgen. Maar uitkomen, ja. Maar ja, de echte reparations zijn natuurlijk wel gewoon zelfbeschikking. Ja. Uiteindelijk. En ik vind dat we daar dan nog wel gewoon stappen altijd naartoe moeten nemen. Maar ik denk dat we ook heel eerlijk moeten zijn als we nu iets zeggen in de richting van oh ja, weet je, gewoon compleet onafhankelijkheid nu, vandaag voor de eilanden. Dat het economisch en sociaal waarschijnlijk ook niet zo makkelijk gaat lopen. Dus er moet een transitie daar naartoe zijn, waar je naartoe kan bouwen, zeg maar. Vind je dat Greenpeace in hun berichtgeving en in de omschrijving van deze klimaatzaak genoeg stilstaat bij het koloniale verleden als onderdeel van het probleem? Heel eerlijk gezegd, in de berichtgeving wat minder. En ik denk dat het ook wel een strategische overweging kan hebben. Mm-hmm. Maar in de rechtszaak zelf, in de argumenten waarop de rechtszaak gebouwd is, komt dat wel in voor. Dus de koloniale relatie nog tussen Nederland en Bonaire en de politieke realiteit dat ook met zich meebrengt. En dat staat in de zaak zelf wel echt uitgetekend als gronden waarop we ons argument baseren. En waarom denk je dat het mogelijk een communicatieve strategie kan zijn om dat een beetje niet te belichten? Of het klimaat, want kijk, de berichtgeving, vooral hier in Nederland, is ook om de klimaatbeweging in Nederland mee te krijgen. Ja, want het is Greenpeace Nederland. Ja, zeker. En ook om hier mensen mee te krijgen om de zaak te steunen en zo. En ja, dan is jouw target audience toch wel een hele witte klimaatbeweging die niet altijd even bewust is over, zeg maar, de link tussen kolonialisme en klimaatrechtvaardigheid en klimaatschade en zo. Dus ik snap wel dat er daarin misschien een overweging is van we vormen het zo dat we, zeg maar, de hele witte klimaatspace in Nederland kunnen meenemen. En ja, die zijn nog niet bij het punt van het kolonialisme gesprek. Okay. Zoals het zou moeten zijn. Dus het is misschien ook strategisch noodgedwongen. Ja. Ik heb het zelf ook al een beetje meegemaakt in witte klimaatspaces hier, dat als je dat naar boven brengt, dat sommige mensen hebben een beetje een aha-moment van, oh ja, er zit daar een link. Maar andere mensen hebben juist iets wat ze helemaal afsluiten. Oh, dus ze sluiten af en willen eigenlijk ook niet meer naar de rest luisteren. Nee, wat? Koloniale verband, nee. En om dat te voorkomen, denk je, laten we het inderdaad over die klimaatrechtvaardigheid houden. Ja, en dan kan je op dat basis van wie hoeveel heeft uitgestoten en wie de gevolgen, zeg maar, krijgt, kan je dan veel meer een verhaal tekenen dat ik denk dat wel iedereen hier aansluit. Ja. Maar ja, dit is mijn speculatie. Ik ben niet de campagne. ik maak de campagnes niet. Dus ik was ook niet bij dat proces. Dus maar uit andere dingen dat ik doe, zeg maar, ook gewoon met mijn werk als programmamaker en dat soort dingen, heb ik dat soort overwegingen ook wel in hoe ik dingen opschrijf. En wat ik verwacht van het publiek en wat ik dan verwacht aan dat het handigste is qua taal om te gebruiken voor het publiek. Precies, want ik heb jou voorbij zien komen in de campagnevideo's. Ja. In verschillende video's doen jullie ook echt een oproep tot actie. Ja. Hoe kunnen Caribische studenten eigenlijk nog hieraan bijdragen? Hoe kunnen zij actie leveren om ook op te komen voor het klimaat? Dus heel specifiek in deze campagne kan je nog 2 dingen doen, zou ik zeggen. Of 3.
Eén is act.gp/Bonaire. Daar vind je de informatie over de rechtszaak ook. En daar hebben we een petitie die je kan tekenen. De petitie nemen we ook mee naar de rechtszaak. Van we laten ook gewoon zien dat er zoveel mensen achter deze actie staan. Weet je hoeveel er ondertekend zijn? Heb je een idea? Volgens mij, als ik me niet vergis, het waren een paar maanden geleden over de 25.000. Dat vind ik best wel veel. Dat is zo'n beetje de bevolking van Bonaire, ja. Daarom herinner ik me heel specifiek dit getal ook nog. We waren in, wanneer was die grote klimaatprotest bij de Zuidas? Mei of zo was dat? April? Bij de Zuidas was er een grote klimaatprotest. Ik weet dat rond die tijd waren we over de 25.000. Oké. Dus petitie is 1. 2, kijk. Graag ook gewoon volgen op social media. De Greenpeace Nederland en Greenpeace Bonaire. Want er gaan momenten zijn waar wij ook gewoon manifestaties hebben. Waar we protesten hebben. En die zijn superleuk. We hebben eten daar. Meestal is een brassband of zo. We gaan lekker dansen, lekker schudden ook gewoon. Oké. En natuurlijk hoe meer mensen we daar zijn, hoe mooier. Dus ik zou zeggen, hou de social media van de twee organisaties op je radar. En dan kan je ook zien waar we een oproep doen. Van kom met ons mee manifesteren. En het derde is gewoon... het klinkt misschien heel, heel basic, maar je inlezen. Gewoon, er zijn veel boeken die ook worden geschreven door auteurs. Misschien niet heel specifiek van onze eilanden, maar wel van andere Caribische eilanden. Jezelf inlezen en informeren om te kijken van dit is hoe deze klimaatsituatie nu is in de eilanden. En die informatie met elkaar delen, want uiteindelijk is dat natuurlijk ook belangrijk van hoeveel het gedragen wordt tussen ons allemaal. En hoeveel we ervan bewust zijn en bijvoorbeeld hoe dat dan ook bijvoorbeeld als we kijken naar bijvoorbeeld het stemmen van stemmen dan ook op iemand die dan bewust is. Ja, iemand die dan klimaat ook zeg maar belangrijk vindt of is dat iets wat we niet opletten. Dus ik denk dat daarom de informatie hebben en dat ook met elkaar delen gewoon dat het belangrijk is. Dus wat jullie kunnen doen is petities schrijven, volgen en inlezen. Ja, een andere volgorde inlezen misschien eerst. Ja, ik moest even nadenken. Dus inlezen, eerst jezelf informeren. Je hebt ook gewoon heel veel social media accounts en dat soort dingen. Als je daar liever je informatie vandaan krijgt, TikTok en al dat soort dingen, waar je jonge klimaatactivisten hebt die het heel tof vertellen. Dus inlezen, 1. 2, hou onze social media in de gaten. Greenpeace Bonaire, Greenpeace Nederland. Dan ga je Kjeld ook zien. Dan ga je mij ook zien, zeker. En 3, act.gp/Bonaire. Daar vind je gewoon alle informatie van de zaak. En daar kan je ook onze petitie ondertekenen. Ik ben ook nog benieuwd naar hoe jij de volgende plannen of de volgende stappen ziet voor Bonaire. Ja, eigenlijk is dat iets waar jullie ook goed mee bezig zijn bij WeConnect. We moeten de jongeren terughalen of in ieder geval activeren. Ik ben nu ook wel een beetje van mening dat terughalen misschien niet altijd de juiste term is. Soms kunnen we vanuit hier ook heel veel doen dat daar bijdraagt. Ja. Dus daar ergens een balans in vinden. Voor sommige mensen moet je wel echt daar zijn. Voor anderen kan je een beetje van allebei doen. Zeker met vandaag de dag de technologie kan je veel op afstand. Precies. Dus de jongeren inschakelen. Kennis, want ik ook met zeg maar dingen die ik buiten de rechtszaak doe. Ik zie zoveel kennis in de jongeren van alle eilanden, niet alleen Bonaire. Ik ben ook betrokken met jongeren van alle 6. We hebben zoveel kennis, zoveel talent en dat blijft hier in Nederland. En misschien kunnen we inderdaad dus een laagdrempelige manier vinden om die talent hier alvast al in te zetten voor Bonaire. Ook netwerk bouwen in die zin. En dan staan we gewoon sterk in onze schoenen. Ik denk dat we op de eilanden zelf ook van onze oudere generatie een beetje ruimte nodig hebben. Want wat ik ook vaak genoeg hoor is dat als de jongeren dan ook wel daar zijn, dan krijgen we de ruimte niet om onze ideeën tot realiteit te brengen. En ik snap het ook wel. Het is natuurlijk allemaal nieuw en spannend. En wie zijn deze kinderen die nu hier mij iets komen vertellen? Deze guppies, weet je. Ja, dus ik snap dat ook wel natuurlijk. Geactiveerde jeugd. Ja, precies. Radicale jeugd en zo. Dus ik snap dat zeker ook wel. Maar we hebben dat juist nodig. Ik denk juist met die nieuwe, frisse blik, andere blik, dat we wel echt een stuk verder kunnen komen op Bonaire en op de andere eilanden. Dus ik denk dat ik zet echt al mijn eggs in het basket in de jongeren.
En ik zit zelf op dat grensje dat ik het niet meer ben. maar echt alle eggs in een basket op de jongeren, zeg maar. Ik zie gewoon zoveel mooie ideeën en talent en dat soort dingen in de volgende generaties. Namens WeConnect, maar ook mezelf, denk ik dat we daar helemaal bij kunnen aansluiten. Een beetje brain gain instead of brain drain. Ja, zeker. Wij hebben, om het af te sluiten, eigenlijk een nieuw segment in deze podcastseries. Waarbij we stellingen hebben opgeschreven, waar de gast eentje van uit kan trekken. Ja. En dat we daar eventjes, vooral jou, maar ook mijn mening over kwijt kunnen. Are you ready? Ja, helemaal klaar. Even kijken. Iedereen op de eilanden zou activist moeten zijn voor het klimaat. Ben ik daarmee eens? Ik ga het ook heel letterlijk nemen, want in mijn filosofische training, iedereen vind ik een heel groot genomen. Again, zoals we het ook eerder hadden, sommige mensen hebben gewoon andere prioriteiten, moeten overleven. Dus dan vind ik ook dat dat niet heel realistisch is, of dat je het niet kan verwachten van iemand. Maar als je zegt dat iedereen zich bezig moet houden met het klimaat, en niet heel hard een activist, maar gewoon bezig houden met het klimaat, dan zou ik daar wel achter staan. Ja. En wat onder de Caribische student in Nederland? Vind je dat er daar wat meer activisten in mogen opstaan? Ja. En ik hoop dat ik daar ook wel een beetje naartoe inspireer, ook met mijn programma's en zo dat ik doe op werk. En ik denk dat of misschien moet ik het een beetje naar Bonaire trekken. Ik denk dat we op Bonaire ook wel een beetje aangeleerd zijn om juist heel erg meegaand te zijn. Een soort van keep your head down en go along. En om niet te veel spanning te maken of te veel, weet je. En aan de ene kant, het staat zelfs in onze volkslied, Pueblo humile, sempre contento. Het staat in onze volkslied zelfs. Pueblo humile, humble people, always happy, zeg maar. Ja. Maar soms, humility is goed, maar soms als je te veel doet, dan stappen mensen over je heen. En ik denk dat we dat ook wel echt zien gebeuren op Bonaire. En ik denk dat het daarom belangrijk is om die activistische houding ook al te hebben. Dat je weet wat je rechten zijn, weet waar je voor staat en durft jezelf te uiten voor waar je voor staat. Weet je, want dan, als je gewoon stil blijft en meegaat, dan komt die verandering nooit wat je wilt. En kijk, als mensen boos op je worden, omdat je grote mond trekt of wat soort dingen, prima. Maar je weet in ieder geval dat je hebt gezegd wat je denkt. Je hebt gezegd waar je voor staat en niemand kan het van je afnemen. Dankjewel, Kjeld. Graag gedaan. Nou guys, ik denk dat ik voor velen spreek als ik zeg dat ik veel heb geleerd tijdens deze podcastopname. Kjeld heeft goed kunnen uitleggen wat de klimaatzaak op Bonaire precies inhoudt, waarom hij daar zo betrokken bij is en wat wij kunnen doen om ook een steentje bij te dragen aan deze klimaatrechtszaak. Voor meer van dit soort leerzame en interessante gesprekken moeten jullie natuurlijk de WeConnect podcast volgen op YouTube. Volg ons ook op Instagram, like, subscribe en dan zie ik jullie de volgende keer weer.